Na enkele jaren van afwezigheid keerde Kiestechniek zaterdag terug in Venray. Op industrieterrein Keizersveld werden kinderen op verschillende manieren enthousiast gemaakt om voor de techniek te kiezen. Nou, we hebben een vijftal gasbedrijven hier in deze straat die de deuren openzetten. Waar mensen kunnen gaan kijken wat die bedrijven doen. Die bedrijven hebben ook allemaal activiteiten voor kinderen om mee te doen, zeg maar. En daarnaast hebben we nog zo'n 15-tal bedrijven hier in de straat staan in tenten waar hetzelfde spelletje gespeeld wordt, zeg maar. Dat is puur voor de kids. Wat kunnen de kinderen dan zoal doen? Nou, ze kunnen bij Argowil kunnen ze wat bekabeling doen. Hier kun je bij Lely, hiervoor op de hoek, kun je kijken hoe zo'n melkrobot werkt en kun je ook een robotje besturen. Bij het expeditielab kunnen ze een timmerwerkstukje maken. Ja, heel divers, zeg maar, van alles nog wat. Ja. Ja, en dus om kinderen te enthousiasmeren om voor de techniek te kiezen, denk ik. Ja, we hebben ze heel hard nodig. Hè. Dat speelt natuurlijk al jaren, maar wij, Stichting Kiestechniek, zeg maar, is daarvoor ook in het leven geroepen. Het gaat gewoon om bewustwording, dat kinderen, maar niet alleen de kinderen, maar ook de ouders natuurlijk, wel weten dat techniek niet meer alleen maar vieze handen is, zeg maar. En men overal aan, maar dat het heel breed is en dat je echt alle kanten uit kunt. Zie je wel verschillen al met een paar jaar terug bijvoorbeeld? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Wij zien wel dat, kijk, techniek is natuurlijk ook veranderd. Hè. Vroeger had je de robottechniek, noem maar eens op, dat is wel iets van de laatste jaren. En je ziet dat overal terug. Hè. Ik noemde net al de Lely. Als je kijkt hoe daar met techniek koeien gemolken worden of mes geruimd, dat is gewoon verbazingwekkend. En dat is natuurlijk heel goed om te zien. Dus dat zie je ook wel veranderen in die sector, zeg maar. Maar de vraag naar handjes en de mensen, ja, die blijft enorm. Ja, en dat speelt ook vergrijzing een grote rol, denk ik, in de techniek, in de beroepsgroep techniek, of niet? Dat speelt zeker een grote rol. Ja goed, ik kom ook uit de techniek. Ik heb jarenlang in de installatietechniek gezeten, zeg maar. Dat speelt zeker een grote rol. Ik zie mensen van mijn leeftijd en iets jonger allemaal uitstromen binnen de komende jaren. En ja, dat wordt wel een uitdaging, zeker. En daar in dat gat springt Kiestechniek om te hopen in ieder geval dat kinderen voor de techniek kiezen. Ja, dat is het vertrekpunt natuurlijk. Hè. Wat ik net al zei, het is puur bewustwording creëren, zeg maar. Hè. Dat kinderen ook weten dat er meer is dan alleen maar reclame en boekhouding en YouTube en weet ik wat allemaal dat ze tegenwoordig allemaal doen, zeg maar. Dus gewoon de oogjes openen en gewoon laten zien hoe leuk het is om iets uit je handen te laten komen. De opzet is iets anders dan andere jaren. Waarom hebben jullie voor deze opzet gekozen? Nou, wij zijn sinds corona, zeg maar, hebben wij niets meer gedaan. In ieder geval konden wij dit niet meer doen. Toen zijn we vanuit het expeditielab, wat ook een onderdeel van Kiestechniek is, naar de scholen toegegaan. En we hadden nu zoiets, we willen toch die dag wel weer nieuw leven inblazen, maar dan op een andere manier. Uiteindelijk is er een soort een marktconstructie gekozen, zeg maar techniekmarkt. Ook omdat we dan samen met meerdere bedrijven dit kunnen doen. En gewoon de Kiestechniekdag 2.0, zal ik maar zeggen. Daar gewoon eens iets nieuws. Dus kijken hoe het uitpakt. Ja. Ja, wanneer is deze dag voor jullie geslaagd? Deze dag is voor ons geslaagd als wij uiteindelijk ook de aantal bezoekers natuurlijk zeker. Maar vooral ook terugkoppeling krijgen van de kinderen en de ouders van ja, dit was wel heel mooi en super. En we hebben gewoon een leuke dag gehad hier.